staan gedrukt. Allee, Maar dat niet. Nu geef ik het aan mij! Dat was Ik ben awesome! Zeg, dat ben ik de verdermingeren dan. Alleen aan die zin. Die bus is de verdermingeren. Wat is de bedoeling daar eigenlijk van? Ik ben! Ja, dat komt. Hier is de lunch. Dat 1 of 2 pixels. Ik ben tegen de zus altijd gaan ze zeggen dat ik zo rood in geschokken. Alle kinderen, allemaal 85 kilo tegen 160. Zie je zo sterk dat ik zit? Dat waren vroeger die bullenbakjes. Ik heb die pesten. Dat moet ik wel doen. Wat doe je? Waarom stop je zo? Nee, dat moet je niet doen. Nee, dat is met één vinger. Dat moet je niet doen. Oei! Wat deed een neer? Nee, dat is